Het liedje is wel een beetje een probleem. Ja, ik ben live op de televisie, maar ik zeg maar heel eerlijk, het liedje is namelijk niet heel sterk. Nee, het is ook niet dat je zegt een slecht liedje. Nee, het is zeker geen slecht liedje. Maar, ja, hoe maak ik het duidelijk? Het liedje heeft toch niet het niveau dat u van een Herman Finkers voorstelling mag verwachten. Het is meer een leuk dingetje voor de Annie M. G. Smitprijs. En ik heb uw plaatsgenoot Armin van Buren gevraagd of hij zo vriendelijk wilde zijn bij mijn tekst wat gezellig muziekvervanger gebonk te maken. Dat heeft Armin gedaan en dat heeft hij naar mij geappt. Ik moet zeggen, het valt me niet tegen wat hij ervan gemaakt heeft. Ja, als swingt het natuurlijk niet echt, want echte swing is wat anders, hè. Kent u de hele oude vooroorlogse definitie van swing? Die is heel mooi. Swing is iets te laat, toch nog net op tijd komen. Dat is nou een typische uitvinding van negers. Ja, dat is een heel foute opmerking die ik hier maak. Dat is heel discriminerend wat ik zeg. Want het woord neger mag je niet gebruiken. Dat zag ik in het Rijksmuseum. Nee, want neger is een belediging. Het komt namelijk van het Latijnse niger en het betekent letterlijk glanzend zwart. En dat is een belediging. Tukker is geen belediging. Tukker betekent letterlijk domme heikneuter. En daar zijn we Twentenaren bijzonder trots op. 100% tukker, proud to be a tukker. Dus daarom heb ik een voorstel. Ik heb een voorstel dat wij Twentenaren als goedmakertje voor de slavernij de zwarte mensen aanbieden te ruilen van bijnaam. He, dan mogen wij Twentenaren ons voortaan neger noemen, glanzend zwart. En dan noemen de negers zich voortaan tukker, domme heikneuter. En dan is onze driekersman opeens ook geen suffig boerendansie meer, maar echt een vlotte negermuziek. Oh, dat lijkt me geweldig. Ik ben namelijk een groot liefhebber van zwarte muziek, hè. Mijn favoriet is B.B. King. Die overigens in 2015 is overleden. Dus mocht iemand nog een goede B.B. King-kenner zoeken... ik ben beschikbaar. En ik heb hem zien optreden ook, begin jaren 70 al. In een café in Nijmegen. B.B. King trad erop voor uitsluitend zwart publiek. Glanzend zwart. En één domme heikneuter, dat was ik. En op de voorste rijen zaten uitsluitend vrouwen, glanzend zwarte vrouwen. En B.B. King zong voor die vrouwen... Rock me, baby, rock me all night long, till my back ain't got no bone. Nou, en die vrouwen waren niet meer te houden, hè. En ook die mannen... Maar B.B. King was toen nog goed te been, dus hij rende naar de coulissen, pakte een flesje bier, deed zijn duim erop, schudde dat flesje bier door elkaar, deed een flesje bier in zijn broek, rende weer naar de voorste rijen, deed zijn gulp open en spoor al die glanzend zwarte vrouwen onder. En die vrouwen werden wild, hè. En ook die mannen vonden het geweldig. Nou, werkelijkheid was zo schandalig. Zwarte Piet schaamde zich gewoon dat hij daarmee geassocieerd werd. Ja, wat verdorie voor een vierde jaar op rij alweer gesodemieterd over Zwarte Piet, hè. Het is nogal doorgedrongen tot de provincie. Ja, ik weet niet hoe het er nu provincie is, maar in onze provincie wel. In Almelo zouden dit jaar bij de intocht aanvankelijk alleen witte pieten en gekleurde pieten meelopen. Maar toen zijn de zwarte pieten naar de rechter gestapt, want die voelden zich gediscrimineerd. Toen hebben ze daar weer teruggedraaid. Dus toen zeiden ze in Den Haag, haal die rechtbank daar weg uit Almelo. Anders komen we nooit van die verrekte zwarte pieten af. En bij mijn neefjes op school zou een Sinterklaasspel worden opgevoerd. En een aantal kinderen mocht Pietje zijn. En toen zei Stanley, een Surinaams jongetje, ik wil ook Pietje zijn. En toen zei een neefje van me, nee Stanley, jij mag geen Pietje zijn, want jij bent zwart. En dat is racistisch. Ja, Stanley, zei mijn andere neefje, je bent een grote racist. Je bent net Erik van Muiswinkel, ja hoor. Nou, toen begon Stanley te huilen en toen zei juffrouw, kom op jongen, Stanley kan er toch ook niks aan doen dat hij ons zo doet denken aan ons slavernijverleden. Jammer, hè. Ik vind het zo jammer, al dat geruzie om Zwarte Piet. Tot en met het roepen van fuck de koning aan toe.
Zowel de voorstanders als de tegenstanders van Zwarte Piet zijn vaak zo grof in de mond, lijkt verdorie soms bijna parlementair taalgebruik. Maar ik vind alleen wel, goh, als er toch een groep mensen is die telkens zo gekwetst raakt bij het zien van de figuur Zwarte Piet, waarom schaffen we Zwarte Piet dan niet af? Zo moeilijk is het toch niet? En dat geldt voor nogal meer dingen, vind ik. Ik bedoel, als er elke keer weer een groep mensen is die zo gekwetst raakt bij het zien van een cartoon van Mohammed, dan kunnen we toch ook wel andere cartoons maken. Zo moeilijk is het toch niet? En zo zijn er ook mensen die het erg kwetsend vinden dat we op zondag de zwembaden open hebben. We kunnen toch ook op andere dagen van de week zwemmen. Zo moeilijk is het toch niet? En die korte rokjes, dames, dat is toch ook niet echt nodig? Dat vinden sommige mensen erg kwetsend. En als u van de herenliefde bent, dan kan het toch ook wel een beetje stiekem. Ik bedoel, hoeven we toch niet nodeloos bepaalde groepen meer te kwetsen. Goed. Ik heb het net gehad over het geloof van volwassenen. Maar Sinterklaas is dus het geloof van kinderen. Dat stamt af van een heel oude mythe. Dat gaat nog terug tot de Germaanse joelfeesten. Die zwarte pieten, dat zijn helemaal geen negers. Dat zijn de donkere dagen voor de zonnewende. En die donkere dagen brengen alvast het licht met zich mee in de vorm van Wodan. Een oude man met een lange witte baard die op een paard door de lucht rijdt. Het strooien van pepernoten is alvast het saaien van een nieuwe voorjaar. Sinterklaas zelf schijnt trouwens nog iets te maken te hebben met ongeremde vrije seks. Vandaar op die schimmel tussen zijn benen, hè? Ja, dat is een heel oud grapje, maar het zijn ook hele oude mythes, hè? Goed, ik heb Armin gevonden, dames en heren. Daar gaat hij. Kip zonder...